nou, alsjeblieft, Cees. Die kant op. Maar het gaat echt heel snel. De raast. Hoppa. Oeh, ik ben op het scherm maar die vlagkamer erg. Oh. Goedemorgen. En hij rijdt naar je vlag en wie zit op het kanon? Kaboom. We binnen weer in Dokkum bij de Admiraliteitsdagen. Dit is boot. En de boot. Hoi Beppe, hoi. Joehoe. En het is de laatste dag van Admiraliteitsdagen. En er is een heel soort te doen voor de band. Dus we gaan in op de Oostersingel. Daar ben al hier. Is het er al? Oh, dat was zelf. Nou, gaan we maar een beetje in de gaten. Maar daar ben ik skateboarden zaken. Een soort gekke schommel weer daar. En er is muziek op de ziel. Maar Atje Singalong, dus dat is wel leuk. Dus ja, en we zijn dus nog eerst even op een boot. Doen we even een bakje koffie. En dan gaan we aan de starting. Kom maar. Raar. Hebben we Neem nog met mij. Dan mag die ik mij. Oh. En dit ding klakt heel bot, viel maar. Let me feel. Die ben je. Oh ja. Beetje jak. Ja, maar Beetje het is jak. wel leuk Het is wel leuk. Ja. Stel hem zo. Ja, leven. Pak een Beppie een stukje bij. Mooi, denk ik. Ho, net door de dik. Oh. Met al je fietsers. Mij kan mij en mij varen. Nee, dan was het morgen een squallen leren. Oh, nou, alsjeblieft, Cees. Die kant op. Waar gaat het heen? Vogeltjes! Wow! Oh, hier ben aan is een kruispunt, maar wij een wachtje. Komen er ook auto's aan? Heel dat je ziet. Nee, dan kunnen we het roeren. Gaan we hier strepen? Maar men moet al eens een bakje koffie bij Beppe doen. Hey. Oh. Oh, die moet we halen. Wat staat erop? Friesland. Vlag. I love Friesland. Dit is leuk, een magneetje van Pompenblad. Nee, die is leuk. En wat staat hierop? Hey? Oh, dit is een bierdopper. Oh ja, zo, wat staat hierop? Alle vrienden binnen hier welkom. Ja, en hier staat... Ja, hinderkes. Dit is geen Waar wie op de Wraatek binnen, overal kind dezelfde zinnen. Van de koffie, net een moeie. Is geen oprjochter Fries. boterbrei en grien het zie wat dat met zeezekin is geen oprjochte Fries. Boterbrei en grien het zie is wat dat het is. Is een derde. Nee, nee, is geen oprjochte Fries. Is geen derde Fries en geen oprjochte Fries. Maar mij, nee? Nee, we hoeven het altijd wat te keer. We hadden toch echt mooi, jongen. Nee, ik weet het. Zaken, Thomas. Waarom hing je? Nee, maar dit is leuk. Ja, het is al heel leuk, maar we kennen het altijd alles wel leuk voor de keertje. Bierdop. Die is grappig. Die is leuk, hè? Bierdop was. Ja. Ik kan maken. Nou, we beginnen de boot, jongens. Waar is Beppe haar boot? Nee. Waar gaat zaken in? Zaken! Go! Kom maar. Nee, jongen, we gaan niks keertje. Zo. Oh, auto's? Komen er ook auto's aan? Chef, komen er ook auto's aan? Nee. Ja, ik is verder. Hoi. Eerst uitzien, hè? Dan de decor. Je bent wel gevaarlijk bezig. Ja, maar het zwemmen, jongen. Gaat je straks om 4 keer in, dus. Lijkt het wel een beetje survival hier, hè? Ik heb je straks om 4 keer in, dus ik kan eigenlijk net vallen. Nee? Nou, dat kan altijd. Hier hakt me altijd heel sterk, weet je. Je kan geen bed vallen. Als jij valt dan Valt het daar, ja. dan valt het aan. Dat is net zo heen. Als je dit hebt, dan is het ons. Nou, kom jongen, in de starting. Ik eerst er ook zo voor. Ah, oké. Oké. Kijk, misschien maar waar ik wel om de droeg pak. Beppe? Acrobaat. Ik ga hem al onder. Oh, ik is mooi in het onderbroekje, mij. Kan je straal 4 keer te zien of zo? Ja, maar ja, dat zei ik net dat het echt goed gaat. Dus er helemaal omheen. Ja. Oh. En dit dan? Aan plons weer. Dit ook net, want daar zit Nou, goed zo, dank je. Nou, kom. Hampel. Oh ja. Ach. Dan ben we nog wel mee bezig met u al die veldjes, man.
Al je rijden omrijdt. Het is beter dan dat er al je heen. Dit is een versje, hè? Die op een stoep nader staan. Oh ja, dat is extra, ja. Al je rijden omrijdt. Per deksel. De plannen binnen wat wijzigen, want het is echt super sneu. Zaken en ik ben naar de boot aan rekken, want Zaken is stutsen terug een wesp. Zie hier onder het eigen Zaken. Echt super sneu. Oh, liefie. Dus, nou ja, we zijn dan even naar de boot en dan sjubben we wat door, jongen, hè. Met mijn biddy komen? Ja. Dus, we sjubben wel of nog naar de ziel gaan, nog naar de Oostersingel. Maar nou eerst nog lekker kroepen met mijn mandje, want dit is wel verrotte sneu. Later. Zaken is wat door de eerste schrik en pine hinnen. En moet dan nog wel even bij het skateboarden zien. Als er zelf skateboarden worden, wist er net. Want er is een skateboardkliniek. Maar hij wil wel graag even daar in het hoekje zien. Dus we gaan toch nog even dakken mee. Wat hebben we hier, jongens? Doe bij de bordjes niet heel snel weer. Al de raas. Dat gaat wel echt heel snel. Al de raas. Allemachtig, hè? 60? Zo water even vrij hoor dat een keer. Oh, dat is misschien wel leuk, ja. Die had de smaak te pakken, hè? Maar Sharon, die kent ook wel. Maar zeg je foutje, maatje, dan... Ik denk dat we heel samen op de dag. Ja. Woe! Het publiek en weer het spetter. Spetterie. Maar is de Sharon? Lekker nog sneller dan de eerste keer. Benzine is op. Precies 100. Het is een wel vrij hoe heet dat. Hoe het? Nou, we hebben net getest, 100. Precies 100. 100? Wow! Dat is snel Zaken. Toch 160, hè? De benzine is op. Ja. Ja, nou gaat er een visje. Ik denk dat hij met die hengel, dat hij dan die hengel in die boot gooit en dat hij hem dan hierin sleurt. Ik denk hoe het later op heeft. Hier is het skaten. Gaan we even shit? Doen we even eromheen? Dit is cool, Zaken. Treffen we het even, want nou, er is nou nog jeugd rond skateboarden. Maar degene die het hun les houden, die gaan aansnemen een showtje waar je aan. Dus dat is wel heel leuk. Treffen we het mooi. Kunnen we eens even zien wat die man nou je kennen. Ik ben heel benieuwd. Applaus! Yeah! Hoppa! Die draait wel, hè? Oh, je wist, maar is toen met je foto. Kom zeg op voor, die ga ik ook wel aan hebben. Ja, alsjeblieft. Ja, jongen. Wat? Ja, maar dat was. Hoe heet dat? Kickflip. Een kickflip. Oké. Jelke weer vrolijk skaten. Die weet wel een beetje wat het is, maar hoe is dit dan eigenlijk Jelke? Nee. Oh, dat net. Nou, super tof. Wij zien jou dus een clinics onder je, dus dat is wel mooi. Altijd beter dan achter de tablets. Ze hebben wel lekker boeten op mijn skateboard. Ik ben voor. Dus even hier zien wat je nog verder al van moois is.
Maak je eigen springtouw. Oh, wat grappig. Onder de kleren terug. Ja, dat was lekker leuk. Even de was. Oh, ik zit nog vast in de was. Nou, wat Hilde maar een hinderrieden tank. Hilde, was dat behinderd? Was ik hinderrieden Hilde? Ja? Zullen we zo chatten in je vrij is? Hop. Bist du aan het hinderen? Bist du aan het hinderen, hè? Ja. Die is echt mooi. Was het op die? Ja. Ja, er zit een mooi zadeltje op. Dat is wel ontzettend wel lekker te drinken. Kijk nou een groot hinder. Met mijn tenen in de richting waar ik moet losketen. En als ik klaar ben met steppen, draai ik mijn voet bij. Zodat ik met mijn schouders boven mijn skateboard sta. En als we stoppen, zet ik mijn voet aan. Zullen we even samen? Goed luisterzaak, hè? Is wel, ik heb heel wat van leren, jongen. Skateboard gevonden en een helm voor de zekerheid. Wat we dan wel even kunnen doen, lopen we een stukje die kant op. Daar hebben we iets meer ruimte. Dan ga ik over jou een paar dingen uitleggen. Dan ga ik je natuurlijk de eerste keer even helpen. Kom maar heel dood. En als het goed gaat, mag je zelf maar een beetje. Ik heb zelf wel een skateboard. Oké, nou, mag jij wel even hier komen bij mij. En je goede voetbalvoet zetten we dan hier op het skateboard. Rechts. Deze een beetje op de straat. Dan druk je aan de hand. Dan ga je een paar keer steppen. En dan proberen we je achtervoet achter op het skateboard te zetten. Goed zo. Heel goed. Zo zijn we hier inderdaad. Dan kunnen we best wel even een stukje verder, want we hebben mooi veel ruimte. Van deze jongen. Zo. Dan gaan we helemaal tot de hele zee. Oké? 2. Ja, goed zo. Goed opgelet met de stuur ook. En van deze ook weer eens gewoon stoppen. Ja, goed zo. En dan denk ik, ja, dat weet ik, dat het ook wel zelf lukt. Yes! Mag jij voor mij wel proberen om helemaal weer even de kant op te skaten? En dan gewoon goed leunen zoals je net deed, want ik voelde je helemaal niet aan me hangen of zo. Dat ging al hartstikke goed. Eén keer. Ja, goed zo. Ik denk dat we daar Zaken, dat is dat vet goed. Netjes, ja. Hey, hartstikke bedankt voor de les. Zaken, hartstikke bedankt. Ja, jij bedankt voor het meedoen. En thuis maar verder oefenen, hè? Als je nog wil, we zijn nog tot 5 uur. Oké. En als jullie denken van, nou, ook leuk, een keertje oefenen. Ja, nou ik me niet. Maar papa heeft vroeger al gedaan, maar toen had hij ook nog lang haar. Hè. Nee, ik niet. Nee, dat was het niet. Nee. Misschien tot straks dan. Ja, hey doei. En nog high five. Hey, doei doei. Doei ja. Dit is cool zaken. Dus het skateboard en helm maar even op zitje, hoor. Het is thuis oefenen. Nou, Jelke gaat mij Ildo en Zaken naar de boot. Ildo met even op bedje. En nou, Zaken die is hier nog wel een beetje. Die wil wel even gewoon chillen. Nou, de Formule 1 komt ervoor, dus ik is dat mooi zien. Maar ik wil toch wel heel graag even naar de muziek. Dus uw mem is direct, zoals je die vinden kan. En dan even lekker genieten van de muziek van Eva. Mooi plakje! Mamma mia! Here we go again! My, how can I resist you?
ijskool van oma Tjibbe. Lukt het wat Tjibbe? Ja, het zit op mijn bril. En op je hand. Ja. En dan gaan we aan zo'n mooi huis. We gaan echt een schitterende mooie middag hoor in Dokkum. Bij de Admiraliteitsdagen. Hallo! Ja, die ken ik! En abonneren, liken. Nou ja, en zaken tot skateboardwest. Die hadden even mooi naar Eva haar muziekbest. Nodig een ijsje wel met Tjibbe. Op de bril. Hey hoi. Wij zullen zeggen, hoe is het nou leuk? Hey hoi. Abonneer je, zet een blauw toemkom omheen. En via het net de chillen te downloaden voor op je tablet of telefoon. Zwaaien.